De rente op obligaties en op spaarrekeningen is laag. En wie dan op zoek gaat naar rendement, die komt al gauw uit bij aandelen. Maar ja, aandelen lijken op dit moment weer heel erg risicovol. Dus wat moeten we daar nou mee? In dit gesprek bespreken we een product dat daarop inspeelt, de AIX Memory Coupon Notes. Hier aan tafel Jean-Paul van Oudheusden. Ja, Jean-Paul, wat moeten we daar nu mee? Want obligaties leveren weinig op, aandelen lijken heel erg risicovol. We leveren nu eigenlijk wat koersen betreft ook niet zoveel op. Hoe gaan we daarmee om? Ja. Nou, wat je vaak ziet is dat mensen een vergelijking maken tussen het couponrendement op een obligatie en het dividendrendement. Als je bijvoorbeeld kijkt naar Royal Dutch Shell, op 5 jaar obligatie betaalt een obligatie iets van 1,5% rente. Nou, daar doe ik het niet voor. Nee. En het dividendrendement is 4,5. En dan zeggen mensen toch vaak van, hey, bij deze lage rentestanden is het misschien toch wel slim om eens een keer naar aandelen te kijken. Alleen het gevoel wat dan overblijft is van, ja, dan koop ik het aandeel. Dividendrendement helemaal prima, solide aandeel. Maar wat nou als de markt toch nog eens een keer vanwege uitblijvende economische groei 10-20% zakt, dat voelt niet goed. Nou, nee, daar want dan zit je wel met je koersrisico, dan zie je die koersen dalen. Precies, en dat kan je natuurlijk niet wegnemen, maar je kunt daar wel op een slimme manier proberen een dusdanige constructie te maken dat je wel je doelrendement kan nastreven. Ja, en dat kan bijvoorbeeld met zo'n memory coupon note. Dat is een van de dingen die je zou kunnen overwegen. Ons startpunt is dat wij heel veel beleggers spreken. Ja, die zeggen van, nou ja, voor de langere termijn op mijn vermogen wil ik 5, 6 of 8%. Als ik dat maak, ben ik al helemaal tevreden. Dus dat is ook wat wij als startpunt hebben genomen. Ja. En dat is ook wat je eigenlijk heel simpel ziet bij zo'n memory coupon note waar je het voor doet. Is dat je zegt, ik wil in dit voorbeeld 8% maken, 8% per jaar. En dat krijg je zolang de AIX boven, in dit geval de 210 punten staat. De AIX staat nu op 300 en daarmee krijg je dus een buffer van 90 punten, dat is ongeveer 35%. Ja. Als hij nou op de pijldatum onder die grens van 210 punten staat, de AIX, wat dan? Ja, er zijn twee effecten. Het is heel belangrijk om heel goed te beseffen dat dit vergelijkbaar is met beleggen in aandelen. Want het gaat eigenlijk op de afloopdatum krijg je als de AIX boven die coupongrens staat, je inleg terug. Staat die daaronder, dan heb je een verlies wat vergelijkbaar is met een directe belegging in aandelen. Dus dat is een belangrijke observatie. Ja. Wat er alleen tussentijds ook in zit, hè, waar veel, wat toch het gevoel is bij mensen van als we naar beneden gaan, dat zou best wel eens kunnen, een keertje flink, een soort mini-crash of zo. Maar daarna veert het wel weer terug. Hè. Dan komt er misschien nog weer een Carlos Slim langs of meer van dat soort mensen die zeggen die aandelen zijn goedkoop. Dus op langere termijn komt het goed. En daar zit het memory effect in. Dat wil zeggen wat deze notes doen, dat als je een keertje onder de coupongrens zit op de verjaardag, dan krijg je dus inderdaad geen rente. Maar kom je gedurende de looptijd op een andere coupondatum erboven, dan haalt die nog die couponnen van 8% in. Oh, dus dan krijg je ze alsnog uitgekeerd. Ja, dus het effect wat je eigenlijk dan overhoudt is dat zolang de AIX boven die coupongrens blijft, in het voorbeeld van 210, krijg je die 8%. Als die er eens een keertje onder komt, maar daarna weer erboven, krijg je met terugwerkende kracht nog steeds die 8%. En het echte risico zit erin dat als die over 5 jaar onder die grens staat, dan heb je dus echt het aandelenrisico gehad en realiseer je een aanzienlijk verlies. Ja, precies. En er is dus eigenlijk geen garantie dat je ook je hoofdsom terugkrijgt of wel? Nee, heel duidelijk niet. Dus daarom zeg ik ook, het is vergelijkbaar met een aandelenbelegging. En dan hou je dus als belegger over dat je zegt van, als ik dat een te groot risico vind, dan neem ik dus genoegen met een laag rendement en blijf ik bij obligaties of bij een spaarrekening. Ja. Dus dit is ook echt weer bedoeld om een alternatief te bieden voor de mensen die zeggen, nee, ik wil toch weten wat ik nou moet doen om in deze markt toch aan de 5, 6 of 8% te komen. Ja. En wat voor rendement kunnen we uitkiezen? Wat voor serie hebben jullie eigenlijk? Nou, dat is het leuke en dat ben je inmiddels van ons ook wel gewend. We brengen dan nooit één serie, maar we brengen er altijd een aantal. We hebben er op dit moment 5 memory coupon notes met uiteenlopende afloopdata. We zijn hier eigenlijk net mee begonnen. Dus we hebben er ze nu op 3 jaar en op 5 jaar.
En dan zie je dus, hè, als je zegt van ik vind een coupongrens van 210 te risicovol, zou je dus ook kunnen zeggen van ik kijk naar 200 of naar 190. En we hebben er zelfs ook eentje op 150. Ja, nou, dat dan is 50% die ondergrens wel onder heel ver weg, vind ik dan. Ja, maar ja, dat is het leuke, dat je moet niet te veel keus hebben, maar een beetje keus. De ene zal zeggen van, nou, maar luisteren, 150, dat gaat echt nooit gebeuren. Weet je, we hebben misschien nog een keer 199, maar dat is het dan wel. Nou, dan zeg je dan neem ik iets meer coupon, ook iets meer risico. En dan kies ik een andere serie. Maar voor iemand die zegt, nou, ik wil zo veilig mogelijk, met 5 ben ik ook al blij, is er in ieder geval ook ja, aanbod. Ja, dan kun je daar ook kiezen. Als mensen nou meer informatie willen, waar kunnen ze dan terecht? Ja, de informatie is te vinden bij ons op de website rbs.nl/markets. Staat ook wat informatie over webseminars. Ja. En natuurlijk staat daar ook de brochure die je wel even moet lezen of je het allemaal... Ja, of het wel echt geschikt voor je is. Begrepen hebt. Ja. Ja, en ons kunnen natuurlijk ook altijd even bellen. Oké, dankjewel voor je komst. En u bedankt voor het kijken.